kijkt naar mijn nieuwe video. En ik ga eindelijk Luna terug zien. Ja, mijn lamp hakt er ook al af. Ja, ik ga dus naar Gent en ik ga jullie helemaal meenemen. Ik heb geen idee wat we daar gaan doen, maar dat zullen we dan nog wel zien. Waar de fuck zit jij? Wel, hè? Zeg het. We zijn in het Graafsteen. We zijn hier gewoon helemaal geraakt, hè? Dus ik had dat echt nog niet door. Ik wil hier mijn feest geven. Oké, mensen, kijk, kleine trap. Oh shit, man. Ga je echt ooit mijn nek nog breken? Oh my god. Twee. Redder. Huis van de burggraaf. Ik ben er weer om dat te lezen. Een vleegel. Dit is een vleugel uit de 16e eeuw. Next. Oh, nog iets. Moet het aanvallen? Ik heb het niet gedaan, hè. Een knop. Is dat dat? Nee, dat is. Ik heb geen idee. Het is een nariumkool. Ah ja. Juist. Is het allemaal hier van jou? Ja, ik ben het allemaal zeker. Een werpbijl of een strijdbijl. Er is echt iets overgeslagen. Heb je een kruisboog met bloemetjes op? Ah nee, dat is... Het is mos. Ja, het is mos. Maar ik kan me echt niet voorstellen. Ziet je die al weg? Hè? Met een steekwagen. Ik zou daar echt al 50 keer mee missteken voordat ik iemand raak. Ik hoop. Kom, we gaan naar de volgende. In totaal zijn er 480 trappen. Dus zo gaan we naar de volgende trappen. 480. En dan ga ik wel naar boven. Oh, ja, niet moeilijk. Ik hoop echt dat ik iets ga afgevallen zijn. Hier daar is zo'n 100 trappen. Even foto's trekken. Luna. Ja, denk het. Wacht u nog eens? Ja. Ik ga iets doen dat ik normaal niet durf, maar ik ga dat wel doen. Oké, jij daar alsjeblieft val niet. Ik heb echt mensen gehoord van dat enige originele van die andere. Op het aardig? Nee, jammer. Graag voor jezelf. Oké, grazie. Grazie. Kijk, zo. Oké, dat is precies een paardending. Ik vond het een experiment gezegd. Zo lekker paarden met die plekken en zo. Maar alleen. Dat is toch zo'n martelbed? Ik vind het echt vreemd. Oké. Ja, ik wil even dit aan het lezen. Gezellig als je dan nu je rug krijgt. Zo'n steek.
smeren. Allee. Ja, dan zo'n water om op ijs te leggen. Dat is gezellig. En dan hangen ze daaraan of zo. Ketting. Maar ja, die daar is niet. Maar ja, die daar is niet bezig. Dat maakt me echt boos, hè? Want zo al die mensen. Oh, is dat de wensput? Oh ja. Daar liggen allemaal centjes. Oh, ik wil een beneden. Ik wil allemaal gaan halen. 50,50 meter. Ik kan me echt niet voorstellen dat je zo'n mensen geleefd hebt. Dat is echt super moeilijk. Oh, en die zon is ook echt super. Hier kan ik me dat meer voorstellen. Ja, dat is waar. Zo brain dunk en zo. Ja. Pretty heftig. Dat heb ik echt nog nooit geweest, maar. Ik wel. Nee, van de school. Ja, we zitten er ook niet heel opnieuw. We gaan volgend jaar dus naar een andere concentratiekamp. En het jaar daarna mag nog één, hè? Serieus? Nee. Maar waarom ga ik dat niet doen? Ik kon het nu al niet aan. En dat was al een van de mindere ergen. Ik snap dat niet hoe dat de wereld zo was. Hoe kan dat zo geweest zijn? Dat is echt. Ja, daar kunnen echt blijven over praten volgens mij. Maar ik vind het echt nice. Ik haat dan ook echt geschiedenis. Maar als je dat echt zo kunt zien en als we zo op een uitstap gaan, dan. Ik vind dat leuker als je dan moet kiezen tussen in de les gewoon of hier. Ja, dan weet ik het toch wel. Ik vond de prehistorie leuk. Ook al hier is uw werkpad. Maar dat is geen kak. Misschien moet je gewoon een emmer doen aan werkpad. Ja. Ik denk niet dat je echt iets hier dan. Maar dat is hier toch. Toen ik hier was dat hier. Dus dat moet je nog altijd zien. Neem het een seconde. Wel? Ah, hier is het. Ik ben zo kapot in haar. Oh, het zit een buitenwereld. Oh, dat vind ik echt grappig. Waarom is dat toegemaakt? Het moet open zijn. Het hangt daar niet op. Wie kan daar door? Alsjeblieft. Dan hoort er iets door te gooien. Nee, dat past daarin. Stel je voor, je springt daar zo. Allemaal stront op je hoofd. Oh, volgens mij zijn we er bijna. Ik hoor kinderen. Ja, inderdaad. Ah, hier. Als geschiedeniskamp kunnen die hoor. Ja. Hier is zo'n kamp. Al die kinderen die je hoort. Themakamp, hè? Ja. En die doen ze allemaal geschiedenistoestanden en oh mijn god. Ik ga natuurlijk op geschiedeniskamp zijn, want ik kom meteen het graafsteen. En geschiedkundige. Wat zeg ik dat? Standbeelden? Ja. Dat. Ik ga hier echt nog afleggen, hè? Dat kan ik ook. Ik zit hier zo aan. Ik keer er als jij, want ik loop dichter bij de rand. Ja, dat is waar. Maar kijk hoe mooi even. Als je niet bij jou komen doen, ik heb mijn kant. Nu naar 12. Ja. Ik haat trappen. Ik haat trappen, echt waar. Weg trappen! Yeah. En dat stinkt hier. Ik ga
broodje moet je speciaal doen. Als ik ga trappen, ik ga mijn benen breken. Ja, maar dat stinkt echt. Wat was dat vroeger zo? Dit is een kelder. Ik ga even stappen. Zo donker. Naar daar. Kinderen naar die boom. Denk het niet. Jawel. Nee, ze niet. Oh my god. Er zijn ook zoveel mensen gedood. Hè, ik snap het niet. Wacht. Dat als er mensen die van boord waren, dat ze ja, doodstraf kregen. Maar ze wonen niet op de openbare pleinen, zodat de nieuwsgierige kerst niet wat ik kon zien. Deze dat hier. Nee. Allee, niet nice, maar. Maar ik wil dat eens niet meemaken, maar ik wil dat eens zien. Maar ik wil dat gewoon eens weten, maar ik zou het zelf niet willen. Snap je? Zo... Nee, er niet zijn, maar wel zo... Ik wil zo'n vlieg zijn. Als geest er zijn. Ja, inderdaad, dat bedoel ik. Dat stinkt hier overal, hè. Cora. Ja, dat is. Ja, ik heb het gezien. Hoeveel, dat is 14. Is er een 15? Nee, hè. Oh, de uitgang. Oh, wauw. Nou, dit is de poort. Paardjes. Niet kleuren. Wat betekent dat zelfs? Niet kleuren, niet stoppen, gewoon doorgaan. Ah, okay. Ja, leert de dialecten, hè? Mijn dialecten, uw dialecten, ja. Hij lijkt een bom, dat kent ook al niet. Oké, mensen, heeft er iemand ooit al gehoord van de bom? Sorry hoor, ik niet. De bom? Van de rivier. Dat is? Jullie mogen dat wel in de reacties achterlaten wat dat is. Ik weet het in ieder geval niet. Ja, nu wel, maar... Ik weet het wel. Ik zal het controleren. Ja, dat is goed. We gaan dus straks frozen yoghurt halen. Oh nee. Smakelijk. Ik ben net terug thuis zoals jullie zien. Ik hoop dat jullie het een super leuke video vonden, want ik vond het een leuke dag. Ja. Als jullie nog meer vlogs willen zien van mij of andere soort video's, moet je allemaal even abonneren op mijn kanaal. Dat is gratis, je moet alleen maar een account hebben en dan op dat rood knopje duwen. Ook allemaal een blauw duimpje omhoog doen als je dat leuk vond. En jullie kunnen mij ook allemaal volgen op social media, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Vergeet ook niet op het belletje te drukken, zo gaan jullie altijd een melding krijgen als ik een video plaats. En dat gaat dus nu eigenlijk elke week zijn. Tot volgende week, doei!